shit, ze is een beetje ZZP'er. Dan kijk ik dus heel naar een kriespakket. Ik was graag een kriespakket ha. Oh. Hey. Hey, een kriespakket. Welkom mensen bij deze unboxing movie. Jullie gaan een kriespakket unboxen. Ga kregen van een van mijn opdrachtjouwers. Dat is hartstikke mooi, want ik ben freelancer, ZZP'er. Dus als ik al een kriespakket kreeg, dan is het hartstikke mooi mijn naam. Prachtig mooi doos, Happy New Year. Merry Christmas hier is ik. Vrij zwier. Ja, nou ja, we beginnen als eerste maar met de roomboter croissants. Paprika chips, 300 gram extra goede poeder, daar hou ik wel van. Feestnummers, nog een poederchips voor de kriesdagen. Heerlijk, feestnummers, heerlijk. Mokka schuimkrantjes. Ik lekker, denk ik, iets net zo vaak, maar dit is een kans dus. Gedecoreerde amandelkransen. Gedecoreerde amandelkransen, nou ja, lekker. Bieden koffie. Soeppakket, smaak zit in onze natuur. Bevat een zakje bouillon. Soeppakket. En een romige pastasaus. Oeh, pasta, altijd lekker hè, iets pasta. Gaan we hier, nou wat, Gillian. Appétit, roomboterstengels met groene olijf. Rijstwafels met yoghurtsmaak. Mini-crackers, altijd lekker hè. Fusilli, voor bij de pastasaus natuurlijk. Kar van Zevitam, lekker. Mixed bird food. Dat kan ik dus net eten. Voor de vogels. Voor de vogels. Ja. Een banketstal, 750 gram. Prettige feestdagen. Goudse 48 plus kaas. Belegen. Ja, lekker cheese. Appelmoes, wat is dit? Appelmoesjes. Dit is appelmoesjes. Wat jongen dit.